love to love you, baby. I would love to love you, baby. I love you so much. Je moet gewoon vechten voor het soort liefde dat je in je voelt. Maar het wordt nog steeds niet geaccepteerd. In bepaalde religies niet, in allerlei culturele omstandigheden niet, in heel veel werkomstandigheden niet, in de politiek niet. En wat er nu aan de hand is natuurlijk dat de islam ineens opgeworpen wordt als de ultieme hater van homoseksuele mannen en lesbische vrouwen. Dat is natuurlijk een rare farce, dat is een denkkronkel. Christendom heeft evenzeer te lijden gehad en nog steeds van homofobie. Want ook de protestantse secten die zijn heel erg homofoob op dit moment in de wereld. Al die mensen, al die instituties, al die structuren, en dat zijn er heel veel, die lesbische vrouwen verhinderen om gewoon helemaal in hun liefde en in hun potentie van liefde te leven. Dat is het grote gevecht en dat zal nog wel blijven, denk ik. Ik kan heel goed opschieten met mannen en ik voel me altijd heel fijn bij mannen om me heen. Dus ik kan me wel aangetrokken voelen tot een man en dat ik ook wel blij van ze word en dat ik het gezellig met ze vind. Maar seksueel aantrekkingskracht heb ik helemaal niet met mannen eigenlijk. Ik val gewoon echt alleen op vrouwen en daar heb ik dat wel bij. Kan het zo? Nou, wat ik eigenlijk niet aantrekkelijk vind aan een man, dat zie ik dan terug bij vrouwen. De rondingen, het is allemaal wat liever, wat liever ook, wat warmer. Fijn, gewoon, ja. Hier, inpakken, dan we gaan en opruimen. Opruimen? Nee, Oké. Voel je in één keer... Ik voel me ineens een vrouw, ja. Je zei heren, dus. Voel jij prettig hier? Ja, ontzettend prettig. Heerlijk. Je is allemaal zo lief voor mij. Nee, ja, serieus. Ja, het was voor ons even wennen. Ja, voor jullie was het misschien wennen dat er een vrouw bij kwam, maar jullie hadden Lilian ook al. Ik hoorde pas later. Dat ik hier bij de brandweer kwam. Ik zeg, toen opeens een keer lopen, maar ik wist niet dat jij lesbisch was. Jij was voor mij al 2 keer geweest en daarvoor wist ik het nog heel niet. Toen hoorde ik het van wie hoorde ik het nou? Niet van jouzelf volgens mij, ik hoorde het via. Echt nou wat. Vroeger heb je wel verkeer gehad met die man. Met jongens, ja. Ik heb een relatie gehad met jongens. Maar als er zo op je ingepraat wordt dat je per se een relatie moet hebben met een man, dan denk je, als je jong bent, denk je dat het zo is natuurlijk. Maar wat vind jij van homoseksualiteit dan? Nou ja, vroeger toen heb ik daar nooit over nagedacht, had ik echt zoiets van te kennen. Maar nou komt het direct om de komt het voor. Omdat je beter weet. Precies. En dan ga je verder denken van, ja. Kijk, ik zeg niet dat ik het goed vind. Ik weet niet, want ik geloof best wel wat er in de Bijbel staat. Je wordt niet zo geboren, je wordt zo gemaakt. Dat denken hun. Tenminste, ik ken heel veel mensen die denken zo. Nou, gemaakt, als je het qua geloof ziet, dan word ik zo gemaakt door God. Want als je mij afkeurt... Ik bedoel, ik ga toch ook niet tegen jou zeggen, ga jij nu maar met een man? Dat zit toch in je? Nee, maar dat zit dan toch in je? Ik bedoel, je kan het heel raar maken, maar ik denk niet dat je dat persoonlijk gaat opzoeken zomaar. Dat jij denkt van, nou laat ik nu eens eventjes... Absoluut. Ik vind het trouwens wel gewaagd. Dat je nou gelijk in één keer zo'n stap verder neemt. Dat de rest van de wereld het nog weet. Een hele grote stap. Het is een hele grote stap, maar ja, ik bedoel... Maar waarom? Zou ik het niet doen? Als ik er niet mee zou werken, zou ik het alleen voor mijn ouders niet doen. Nee, maar waarom wel? Omdat al zou ik maar 1 christelijke persoon hiermee helpen om uit de kast te komen, dan is mijn doel al bereikt. Oké. De hele maatschappij leert je om iets te voelen, hè? Want dat is natuurlijk wat er gaat gebeuren. Hoe kan je dan deze gevoelens verklaren die zo sterk zijn dat ze je tot zelfmoord leiden of tot aanleiding geven tot andere mensen om je op te sluiten of je te vermoorden? Hoe kan iemand dat aangeleerd krijgen in de maatschappij? Je kan de vorm die je daaraan geeft, aan die gevoelens, dat is natuurlijk wel heel erg bepaald door het maatschappelijk denken. En ik heb dat ook in mijn veldwerk heel veel tegengekomen. Van vrouwen die zeiden van, ik was verliefd op meisjes. En de enige mogelijkheid en de manier waarop ik dat kon uiten is
door me als jongen te gedragen. Want een evenwicht van liefde is die tussen jongens en meisjes. Dus alleen als ik jongetje word, dan kan ik van mijn vriendin houden. En dan kan ook mijn vriendin accepteren dat zij van mij houdt. Hè? Dus op die manier wordt dus zo'n butch femme patroon wel degelijk aangeleerd. Uit de kast komen is voor mij wel dat ik voor mezelf heb gekozen. Dat ik dingen vanuit de Bijbel die gezegd werden een beetje achter me heb gelaten. Dat ik zelf bewust ben gaan nadenken over mijn eigen normen en waarden. Dat ik gewoon mijn eigen visie erop ging krijgen van zo en zo beleef ik het en zo wil ik het zien. Ja, daar zitten we dan. 6 maanden later. Ik bedoel, we hebben allebei gewoon, ik weet niet hoe lang, in hetzelfde dorp gewoond en ik heb je gewoon nog nooit gezien. Nee. Heb je überhaupt wel eens een lesbisch meisje tegengekomen, om het zo maar te zeggen, uit Montfort? Nee, nou ja, sowieso als ik ergens ben en mensen komen ergens vandaan, dan is het alles behalve Montfort. Dus daar moest ik heel erg lachen dat je zei dat je uit Montfort kwam, geloof ik. Ik zeg ja, hallo, niemand komt uit Montfort die ik ergens tegenkom. Nee. Maar hoe vinden jouw ouders dat jij met een vrouw gaat? Het is volledig geaccepteerd. Ik vind het ook fijn dat als jij zeg maar, met mij meegaat, dat je dan een grote knuffel krijgt van mijn moeder. En, Ja. oh, welkom. En iedere keer als ze belt, oh, een groetjes aan Galini. Dan denk ik, ja. Ja, ik zou willen dat al zou jij een keer binnenkomen, dat zijn moeder... al geeft ze je maar een hand. Je van jou. Als niemand kijkt. Ja, ik vind het prachtig. Ja? Oké. Echt een vrouw die een vrouw houdt. Ja, ik kan zien. Spierballetje, laat zien. Kom. Zie je, gaat je toch wel, hè? Wel een heel klein stukje, maar wel gespierd. Gaan we even aankleden, lief schat? Ja. Maar haar moet ik nog iets Dan doen? doen wij aankleden, daarna terug naar het haar, ja? Ja, met de grote jurk, ja? Doen we dat als eerst? Ja. Oké. Ja? Ja. Gewoon met spel ga ik lopen. Ja.